En leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video van Caravan kamperen. En vandaag zijn wij op de Poppen. Camping de Poppen. In Markelo. In Markel. Lekker kort bij. Ja, Want we hebben van het weekend een testweekend. een testweekend. Ja. Ik wil mijn caravan testen. Ja. En wat gaan we vandaag nog meer doen? En we gaan een voortent opzetten. Jullie hebben ergens wel gezien dat we bij Obelink hebben gelopen en daar naar een voortent hebben gekeken. En het is de Dometic Resident Air Tour geworden, zoiets. Dus, en die gaan we nu opzetten. Het is een weekje voor de vakantie. Ah. En nou, we willen toch even kijken hoe het een en ander in elkaar zit met die tent. Dus het zou 30 graden worden. Het zal het misschien vanmiddag ook wel worden, maar de zon is er nu niet. Nu dus, nog niet, nee. Dus ik denk dat ons dat prima gaat lukken. We gaan even een kleedje neerleggen. Want het is toch wel een beetje... Daar staat mevrouw Caravan kamperen. Aan de koffie. We gaan toch even een kleedje neerleggen. Want het is toch wat zanderig hier. Dus... Kijk eens, die pootjes. Heb je die al gezien? Oh ja, de pootjes. Hadden jullie de Bigfoot al gezien? Kijk, we hebben laatst Bigfoots onder enduro poten gemaakt. Dat is mooi gelukt. Ik moet zeggen, de caravan is er mooi stevig van. Ja. Hij staat mooi stabiel. Ja, nou, het werkt ook gewoon mooi. Het werkt ook Was goed. mooi. Ja. Dus nou, de bus er even bijgezet. De tent ligt daarin en wij gaan even een kleedje neerleggen. En dan gaan we de tent eens even pakken. Dus Dat gaan we doen. dat zal wel weer een gemartel worden. Ja, maar martelen willen wij toch. Ja, dat willen we toch graag. Dus nou, daar gaat het. Hij ligt hier in de bus. Het zijn 2 zakken of 2 tassen. Daar zit de tent in. Ik gebruik niet de originele van Dometic. Ik heb een mooie van Reda die ik gebruik. Nou ja, en even kijken, kan ik er wel bij pakken. Ja, nou, het is de Dometic Resident Air Tour en dan in de maat 15. En voor mij zitten hier de zijwanden een beetje in. Alles nog in mooi nieuw papier. Ja, ik denk dat dat de zijkanten zijn. Dus, Ja, lijkt er wel op weer. nou, we gaan eerst even in de big bag van de IKEA, van onze Zweedse vriend. Daar heb ik volgens mij een nieuw kleding liggen. Ik heb laatst een nieuw kleed meegenomen. Het is niet een hele grote, dat is een 6 bij 3. Ik denk dat dat die is. Of een 2,5 bij 6. Nou, daar kan die... Ja, eigenlijk net niet op staan. Daar kan ik niet op staan. Daar kan hij niet op staan. Volgens mij 270 diep. Ja. Dus moet toch een grote kleed eraan geloven. Ja, denk het wel. Dat zou ik wel doen, ja. Nou, we pakken het grote kleed. Die ligt eronder? Die ligt er onderin. Het kleed. Dat is het kleed, ja. Het is een speciaal kleed. Met kleeflaag. Met een speciale kleeflaag. Met gegarandeerd Ja. grasdodend middel. Kijk, dat heeft hier ook al eerder gelegen. Zie je dat? Ja. Die hebben het kleed ook ontdekt. Gaat hier. Hè? Moet even kijken. Ik wil het eigenlijk zo hebben. Want wij gaan even een incisie maken bij het wiel. Dat doen Ja, we. dat die eronder Dat kan, hij gewoon hier net hier voorbij is, zeg maar. Dat de tent er eigenlijk ruim op staat. Ja. En dan daarin zijn. En dan moeten we even een schaap pakken om daarin te knippen. Valt deze tent buiten de caravan of blijft die op? Dat weet ik niet. vrij recht? Ik denk vrij recht, maar dat durf ik niet te zeggen. Ja, maar als je eenmaal die hap eruit hebt, valt er niet veel meer aan de schuiven. Nog geen incisie. We doen nog geen incisie. Die kun, we die, kijken kun, die eerst. kun je volgende week ook wel maken. Ja, dat is waar. Nou, we geven de camera even over. Ik heb het al gezien. Aan mevrouw de cameravrouw, die zit gewoon heerlijk aan de koffie. Ja, heerlijk. Ja, lekker geslapen hè? Heerlijk. Heerlijk hè? Nou, daarop. De jongens hadden ook goed geslapen. Oh, dus had je ook contact mee gehad. Ja. Geen bericht, goed bericht. Zo is het. Daar gaat hij. Hoe zit dat? Ja, daar zit wel. Dat is hem. Dat is het begin. Deze, hè? Ja, dat is het begin van het einde. Nou, en hij ligt dubbel, denk ik. Ja. Wat een gezaak. Hij is wel heel groot hè? Prachtig. Ja, prachtig inderdaad. En
nee, maar goed strak al, dan joegel je er zo in. Ja. Maar anders dan... Ja, Ja, dat doet er straks nog wel. ja je begint nog wat protesteren, denk ik. Maar ik leg hem nu niet zo heel vast. Schiet hem maar in, maar dat het niet wegwegen kan. Compleet met dat? 40 kilo. Ja, voor mij is het 34 dacht ik. Dat weet ik niet helemaal zeker. Maar dit is behoorlijk zwaar, dat voel je. Ja. En ja, hier zitten de stokken eigenlijk bij in. Zo moet je het bekijken. Ja. Als je een traditionele tent hebt, heb je de stokken erbij. Dus eigenlijk pak je alles in één keer op. Ja. En daarom zit het ook in 2 tassen. Dat het niet te zwaar werd, zeg maar. Dus, vandaar. Maar we pakken hem gewoon met z'n tweeën aan. En leggen hem hier vooraan, dacht ik maar ook niet. Want dan ligt hij nog niet in de weg. Klemmetjes los. Ja, Dat is wel een mooie ruimte. Hè? wel een ruime tas, ja. Ik had hem stiekem al een klein beetje open gehad thuis. Want ik had er de pomp even uitgehaald. Nou ja, de gordijnen, de gardien. En volgens mij zit het plafond, daar zit ook een hemel bij. Ja, die leggen we even Dat leggen wij mooi even in de bus. Zet er maar bom op. En ik heb zo'n vermoeden dat er een kuip bij zit. Dit ziet er aardig kuipachtig uit. Zouden we hem ooit weer zo terugkrijgen? Nee, Denk ik niet, hè? eenmaal zegt dat. Ja. Nou, tolle papier eraf. Alleen je veder is open. Oh, wat gevaarlijk. Als mijn buurman dat zegt, dan zeggen wie mag eigenlijk helemaal niet zo lopen. Hè? Met Nee. wat veter. Nee, Dan zou ik wel zeggen, laat ik maar niet begint te veteren. veter Jans. Het is een hele lange voeten zijn. Het is een hele lange veter zijn. Nou, Maarten wou strikje er al af doen. Die denkt, nou laat ik toch maar even wachten. Of moet dat met een schaar, lintje knippen? Hupsa. Ik denk dat het de anti-packie-pack is. Oh, elastiek. Elastieken. Haringen. Ja, omdat er haringen bij moeten. Ja, nou. En de nodige stormbandjes denk ik dus. Maar die leggen we ook nog even in de bus. De telegraaf zit erbij in. Ja. Ja, een hele telegraaf. Eerst neem maar wat op, man. Hoe kreeg ze het toch voor elkaar? En dat is weer de mannen. Ja, echt. Nou, dat denk ik niet. Ja, je moet echt. Ja, design is weer gemaakt in Engeland. Want Dometic heeft Kampa destijds overgenomen. En Kampa komt uit Engeland. Je kijkt al, dat papier is aan de tassen vol. Oh, ik denk dat er nog altijd 3 kilo aan gewicht weer afgeeft. Jawel. Dat kan niet worden. Ik dacht dat er niet één kreeg. Nou, knisper, knisper. Goed ermee. Ja, en nu? Ja, dan moet hij erin, hè. Ja, hè? Ja, ik begin altijd aan die kant, maar misschien is het wel handig om een keer aan de andere kant te beginnen. Dan hoef je niet gelijk door die Haakse bocht heen. Nee, dat klopt. Werd mij laatste keer verteld door iemand. Ja, ik doe het ook altijd. Altijd, meestal wel volgens mij. Ja. En dan moet ik even kijken hoe die dan moet. Maar dat lijkt mij de voorkant toe, of niet? Dat is de voorkant, ja. Deze kant moet ze, die moet ze daar doen. Moet men met deze kant daar naartoe. Ja.
Moeten we met deze kant hier naartoe? Ja. Een beetje in de richting link. Nee. Dat heb je niet goed. Deze moet toch vanaf zo erin? Zo. Zo ja. Ja, ja. En dan klopt dat. Nee, Nee. nou één verkeer om. Nee. Een verkeer om. Moet daar die dikke pees erin? Denk het wel, hè? Kijk, maar daar zit zo'n oor aan, Hans, zie je dat? Voor mij kun je daar normaal zo'n touw aan doen. Ja. En, ik vind dat hier niet zo, ik durf hier niet zo heel hard aan te trekken hier, snap je? Ja, en er zit ook een dubbele pees aan. Iets terug, denk ik. Ja. Hij blokkeert ergens. Hij blokkeert hier, Hans, dat is hem. Ik zie het daar. Je moet een trapje hebben. Ja, dat is de overgang van de rail, of niet? Dat is precies een Ja, overgang. daar heeft Hobby dan last van, die koppelt rails aan elkaar. Ja, daarmee denk ik toch ook wel. Ik denk dat je maar één stuk hebt. Maar dat zit echt niet lekker. Nee, ik kreeg hem zo niet door, want dat is hier gewoon niet gelijk. Ik denk gewoon, hij ziet hier echt lang niet gelijk. Nee, ben er gewoon aan de andere kant in, maar Ja, die wij brand doen- doorvliegt. Hè? Andere kant? Ja, ik heb zo'n flow vermoeden van wel aan. Maar je kijkt zelf maar eens, hij zit gewoon niet gelijk. En dat kan ik zo niet zeggen, je mag het ook wel eens proberen, maar... Ja, Er daar is niks zit meer, ja, of je moet hem in de schroevendraaier bij je nemen. Hij loopt er echt gewoon tegen aan. Ja, die stiksels die loopt het ding aan. Ja. Ik denk als ik er zo naar kijk dat hij vanaf de andere kant er wel doorloopt. Ja, Heb je dat vermoeden nog niet? ja, ik denk het wel. Ik weet niet of je daar ietsjes bij zetten kunt, maar Ja, ik heb wel een railruimer. Ergens. Nou, andere kant. Niet langer kiek, trek maar weer dus. kijk, dan loop je er wel langs. Ah, ik denk nog wel iets. Ja, je moet er nog iets verder. Dat wel. Nou, nu zit ik hier met de haring redelijk op de grond. Ja, en kijk, hier zit die, dat oog, hè. Waar heb jij die zitten, Hans? Welk oog? Oh. Dit oog. Nou, ga ik even aan de andere kant kijken? Ik denk dat dat wat een mooi meetpunt is. Ja, die andere tent die heeft een mooie blauwe rand erin zitten, of de grijze rand. Kijk, maar als jij zit nou bij de tentrail, hè? Of bij de flaptoe. Ja, bij de tentrail. Ja, daar zit ik nou nog 10 centimeter onder, dus trek hem nog maar 5 centimeter aan. Ja, ik denk dat we gelijk zitten nou zo'n beetje, Hans. Ja, een klein stukje mag nog. Ja? Ja, een klein stukje nog. Oh, maar ik weet niet of dat wel moet. Maar we gaan zien. Oh, maar. Zo? Trek hem recht naar beneden, hè? Ja, zo.
Zie je daar? Volgens mij is hij wel gelijk zo. Hè? Nee, we hebben hem wel lager, of niet? Kijk daar, hoe lang denk ik nog niet? Ik heb hem hier zitten. Ja, nou. Heb jij hem nou langer dan? Het oog zit hier. Zit misschien 5 centimeter onder de koppelrail. Ja, ik heb 3, 4. Oké, nou. Maar dat komt straks wel doen, dat de lucht in zit, denk ik. Dan ben ik alleen het boekje vergeten. Nou, even de stok. Oh nee, dat hoeft niet. Volgens mij is het nou toch gewoon op, mag niet? Ja, of moest ik hem nou eerst vastzetten aan de achterkant? Nee, Dit komt goed. dan zeg ik dat het niet gedraaid zit of zo, dat het weer uit moet. Nee. Nee. Nou, hier zit aan de zijkant zitten dingen, die mogen dicht. Hè? Die mogen dicht. Designed in Sweden. Nou, hier zit er ook nog een, die mag dicht. En die andere benen horen voor top om, denk ik, of niet? Deze is voor het oppompen. Heb je er een handpomp bij? Ja, Met een knopje. nee, uiteraard heeft Dometic daar een mooie pomp bij geleverd. Een mooie pomp. Zo. Ja, dat doen ze goed bij Dometic, hè? Ja, special edition. Ah, special edition. Nou, hey, en wat wil nou het geval? Dat ik hem er weer mooi bij heb staan. Alleen moet ik ook eens naar een andere toe. Nee, dat kan ook. DC aan, Hartstikke idee. Kijk eens, daar gaat het alleen. die erin. Die kan hier op. Er zitten gewoon floopjes genoeg bij. Ja. Ja, dan kunnen de jongens de bord ook mooi opblazen. Ja. En ik denk dat er die aan moet. Nou, dan ga ik hem op deze. Ja, volgens de handleiding pomp je hem eerst rustig op tot 3 à 4 psi. En daarna op naar 9. Kun je hem daar opdraaien? Ja. Oh, Er zit een zwijfeltje bij. oh, ik dacht gewoon dat hij in moest drukken. Nee, dat heb ik even bekeken. Nou, aan jou de heer, stel hem maar eens in. Waarom is het uit? Nee, Die niet. stekker er niet meer goed in. Ja, nou doe hij het weer. Hij staat op 3,5 psi. Daar. Daar kwam net in knippen die daar een keer. Oh, moet hem oplossen. Dat is PSI. Ja, hop daar. Nou, is zo heet. Laat het wachten beginnen. Ah, maar dat ging niet zo aan. Oh nee? Als je snel wil doen, moet je even die Makita. Oh. Nou hé, die hand zijt. Die hand zijt. Oh, die compressor, maar ik in het vuur kan stellen en dit. Ja. Sam, wil je een kannetje koffie zetten? Niet weet. Ah, hij komt maar. Nou, kom rustig. Ja, dat knikt hem niet, denk ik.
Voor meer of de 3,5. Ik denk het. En hoe moet je de meuk erin ritsen dan of zo? De meuk. Ik denk het of niet. Nou, dan krijg je er geheel van. Of moet je meer vast te zetten? Ja, ik denk dat je er eerst wat in moet ritsen. Ja, ik denk het ook. Ik zal dat ook eerst doen, denk ik. En dit is 270, ja? 1, 2, ja, dat is er wel. Ja, en ik denk dat het straks nog mooier wordt. Ja, dit is een steam hoor. Zet hem maar goed op druk. Dit is het mooiste van allemaal. Ja, dat zal. Die anderen, die hebt zo luchtbuizen. Ja. Daar heb ze. En dan gaat dat hangen. En deze, die staan daar gebogen zo. Ja. En, kijk, je ziet deze dingen zitten. Ja, daar kun je wel in zetten. Juist, en die stok er ook bij. Dan kun je die stok niet Nou, dan kun je ook veranderen staan, kun je er ook in maken. Ja, dat is allemaal hetzelfde. Ja. Alleen de voetjes kwamen nog na, hè, maar daarom liet die tent op zich wachten. Daar zitten voetjes bij onder die. Ja, natuurlijk kan hij die punt wat hierin zit op de grond staan. Ja. Precies. Maar die zondag komt, maar dan moet je misschien nog even mailen van de week. Of je, Maar als jij een plankje maakt en die boort net alleen dat puntje erin, dat kan beter ook. dan kan dat voor eerst ook prima. Ja. Nou, gereed erin hè. Dat lijkt mij wel, hè. En weer 16 kilo papier denk ik. Of is het ding eruit gegaan of zo, maar hij staat nog. Nee. Oh nee. Nee, oké. Het is net Sinterklaas. Nou, ik vind het geen mooi inpakpapier. Och toch, wat een papier. Nou, hop, als je een papiercontainer hebt. Zo dit er eerst eens in maken. Ja, ik weet alleen niet wat het is. Dat lijkt mij een zijkant toe. Of een voorkant. Keep exit clear. Voorkant. Ik vermoed dat die... Dat dat deze voorkant is. Ja, hè. Waar zit die rammelaars hier? Kijk, in deze dubbele rit zie je, hier komt gazen. Ganggazen. Ja. Dus je moet de buitenste hebben. Komt nu, die in de denk ik. buitenkant? En natuurlijk komt hij in de buiten. Ja, toe. Je doet gaas toch niet aan de buitenkant, hoor. Wel mooi grof rit, zie je dat? En dat heeft onze oberling tent ook. Dat weigert eigenlijk nooit. Ja, de binnenkant moet hier hoor. Ja? Ja, dat denk ik wel. En gaas aan de buitenkant? Ja. Ja, dan kun je dit over de veranderstang laten hangen. Aan de binnenkant. Ja, het zo bekijk wel, ja. Nou, dan doe dat. Nou, maar je kunt hier ook niet anders. Nee, nou ja, dan is dat de enige optie. Dus daar zal over nagedacht zijn. Ja, dit moet zo. Lukt dat? Moet ik erop gaan zo? Ja, en dat stomme ding daar. Maar al, ja, dan moet je eerst op dit MT werken, dat weet je wel. Je ziet het er hartstikke mooi in. Daar gaat hij. Wat ik het doen, niet van de binnenkant, ik kan hem erop haken. Even kijken, deze moet hierin. Oh, ik kan het wel. Maar als het doet, is toch goed. Ah, kijk, die vlam kun je straks ook mooi strak eronder leggen bij dat klittenband. Ja, die glitter die door zo aan, of niet? Ja. Zal ik hem ietsje hoger zetten? Nou, San. Zet je een nieuwe tent? Ja. Ja, die wonen voor jullie ook.
Daar ga je nog wat bevallen, let maar op. Maarten doet nog weer meteen. Ja. Ja, maar dan neem ik haar ook mee. Ja. Nou, weer 16 kilo papier. Hij is wel een stukje groter dan die andere, dat kan ik al wel zien. Ja, natuurlijk. Maar een 42 of 72, maar dat is niet weer, jongen. En met die brandtent toen ook was. Maar goed, dat heeft niet ook nooit zo wat de boeit. Want 240 kun je strakker opzetten als 270. Ja, dat klopt. Daar zit niet in papier in, nee maar. Het is wel een mooi tent opzetten weer. Ja. Ja, dat wel hè. Zult dat u maken? Nou, dat gaat niet. Nee, hier zit Ja, hier zit. dat is de buiten. Ja, Ik heb het raam, dat is meer... Ik denk dat hij daarin moet. ja, Dat denk ik Hè? wel. ja. Ja, maar dat is de binnenkant. Dat Ja. je het zo wil zeggen. zo. Dat lijkt goed beter. Ja, maar het is niet over. Ja, ik denk ook, ik denk dat het wel beter kan. Ja, dat denk ik ook. Maar zo door het. Maar zo dood. Kijk weer. Ik heb deze kan je ook helemaal loszetten, zie je dat? Hij heeft ook helemaal Dan mis. staan die palen wel straks goed. Nee, Nee, dat, dat komt komt nog. Oh, dat komt goed. De bal rolt al. Hij de hebben we het er allemaal weer goed. Maar het hart van vol is. Kapot? Kapot. Oh, is dat nu al een kapotte rit? Is dat kapot of kapot? Nee, kijk, er zit er een beetje kort aan. Dat, Oh, dat is ook van af. Ik hoor ook wel van kort aan één. het is schöne stelte. Ja, nou geeft hij aan dat je eigenlijk eerst die hoeken vast moet zetten achterin, maar daar ben ik het nog niet zo mee eens. Wie geeft dat dan? Ja, het boekje. Ja, wie doet wel alles volgens het boekje? Ja, ik denk wel dat je no ting de caravan af moet spannen. En dan op druk zetten. Ja? Straks komt het toch gewoon alle kanten met op, hij hem los heeft zo. Nou, dat weet ik niet. Maar is die een beetje verdeeld met links en rechts? Ik heb het idee dat hij wat hierheen moet. Kijk nou, maar nou is wel iets zo. Zie je? Iets nog, 1, 2, 1, 2, 6, ja? Ja, hij gaat wel. Ja. Toch moet er wat van die trap af. Nou, zo loopt. Leuk, Maarten. Zullen we het hier eens doen? Ik denk dat dat vrij goed is. En dan moet je eerst alleen aan de caravankant en dan opblazen. Ja, dat dacht ik wel dat ze zijn, ja. Hans het wel van. Kom maar zo lekker hoog, hè. Dan is een boekje lezen. Net zoals wij met het opzetten van die tent. Maar moet deze nou ook nog weer naar binnen in, hè? Zo, iets. Ja, maar je moet hem straks gewoon recht trekken, denk ik. Dat kan dat niet. Dat kan niet. Hoe zit dit dan? Kijk, daar zit ook zo'n oranje ding. Dat kun je... Oh, dat is voor die flap, zie je dat? Ja. Even kijken. Oh, zo, nu wordt de weer. Ja, ik had het zeker, ik had het niet gehoord. Dat was eruit. Zoiets. Ja, dat denk ik, hè. Maar wat is wijsheid? Moet je hem nu weer oppompen, nou? Dus eerst koffie. Ja, ik weet het niet. Nou, Ning Pizzy, Jari. Nee? Ja.
Ja, ik heb het een keer gezien. Met een Dorema tent, hè. Voor een camping. Splinternieuw. Komt in één keer op, goed met elkaar. Dus het kan wel. Dat is hem. Ja, nou, hij stiert wel. Hij stiert, wat zeggen. Ja, als je dit een beetje naar voren trekt dan is het in orde. En dat heeft Den denk ik ook wel. Dan is het zeggen in orde. Even een beetje de boel opspannen. Ja. Kijk, hier zitten allemaal van die oranje dingen. En ik weet niet of het zo is, maar misschien moet dat allemaal wel als eerst. Dus kijk, maar dit is van de binnenflap. Van die grondflap, zeg maar. En die kan je nu wel mooi strak trekken. En die andere kant heb je al vast? Die andere kant is al vast. Ja, dat is wel over nagedacht. Kijk, want nou kan die natuurlijk die middenstaander, Die kan nergens meer die heen. kan nergens meer heen. Die kun je nou straks mooi naar voren opspannen, hè? Ja, hij zal nog wel ergens heen kunnen, maar helemaal Oh, vast. maar ik denk dat dat vies tegenvalt. Ik denk wel dat dat kan. Zie je dat? Op zich kan dat wel. Ja, maar dat mag die denk ik wel hebben, hoor. Maar de pomp kan er wel af, hè? Ja, ik denk het wel. Hoe zat dat? Opdraaien? Ja, de buitenste. Ja. Hans, je moet hem iets naar buiten trekken. Eerst even een dopje erop. Nog iets. Nog iets? Ja, ik denk dat hij zo gewoon... Ja, nou is hij strak. Hij loopt wel lichtelijk ietsjes rond. Je gaat er zelf maar eens achter staan. Maar Ja, ik geloof het. ik denk dat hij het wel mag hebben. Ik geloof het. Want hij staat echt mooi zo, vind ik. Nou, even wat elastiekjes mee. Kijk, dan Mijn klepje zit mooi vrij. Ja. Daar ben ik wel blij mee. klepjes ook wel op de goede plek gemonteerd. Ja, voor deze tent wel. De andere tent loopt gewoon hier naar beneden toe. Zeg Ja, maar. Hier precies. recht. En dan heb je die flap hiervoor zitten. Ja, en daarom heb ik nou, dat klepje waar ik gemaakt heb ook verder naar binnen gemaakt. De meeste die hebben hem vanuit de dieselbak ben je van. Ja. En dat is ook wel de makkelijkste manier. Ik heb hem toch verder naar binnen gebracht. We doen niet overal alle haringen in, want morgen gaat de tent weer weg. Ah, daar komt hij wel mooi van bij. Nou, dat denk ik ook wel, hè. Daar komt hij wel erg mooi van bij. Dat is 2 voor de prijs van 1. Andere kant daar weer aan doen. Dan moet ik elastiek hebben. Eentje bijpakken. Ja. Hoort misschien niet zo, maar ik vind het ook altijd zo. Kan prima. Zo, of moet ik hem strakker? Ja, ietsjes hoger. Ja. Zo, hè. Perfect. Ja, en als je straks 4 weken staat, dan kun je ze allemaal apart. Hè, maar voor nu, voor een nacht, is dat prima. voor nu kan dat wel even. Ja, de voorkant moet ik ook wel even een paar doen. Ja. Wel knapperige grond hier. Knakkerig? Ja, je moet de pekjes wel even aanvoelen.
Anders ben je hem kwijt, hè? Ja. Tenminste, de onderkant. Ik denk dat we er zomaar eentje op gaan schuiven. Die elastiek zit net niet lekker achter het haakje volgens mij, of niet? Ja. Hij schreeuwt duur. Ja. We zitten er nog een en onder. Oeh, dat waait te lekker van de weg. Kijk, een leentje. Dan kun je s'avonds mooi binnen zitten. Met de spullen open. Opgevreden wordt door de muggen. Ja, ik denk dat dat wel... De Friese muggen, want die steken ook harder. Die zijn Duits georiënteerd. Ik kan hem wel iets strakker op mogen rollen. Achtung. Nou, inderdaad, het lijkt wel of de krant erbij aan zit. Let op voor uw veiligheid. Brandpreventie en ventilatiemaatregelen. Nou, dit zijn verandastangen. Eentje zit er al in. Hier zou er theoretisch ook nog in kunnen. Maar dan kan je niet naar binnen. Of je moet ergens anders een deur gebruiken. Dat kan natuurlijk ook, hè. Je kan Deze kun je ook gebruiken. Je kan die ook als deur gebruiken. Kan. Maar dat is voor straks niet handig. Want Niels' tent staat daar. Maar dan zou je die nog kunnen gebruiken. Zou je die kunnen gebruiken, ja. Ja, ik ben altijd wel van de deur aan de voorkant. Kun je hier ook een RKB krijgen? Ja. En een luifel nog. Maar een luifel is met stokken. En de erker ook? Weet ik niet. Weet jij dat? Weet ik niet. Kijk, en je kan deze gebruiken als extra staander voor hieronder. We gaan natuurlijk gewoon even de dikke kanten gebruiken. Die ga ik even uitdoen. Die kan hierin. Kijk, en dan kan je hem wat ondersteunen. Zie je het? En dat zag ik en dat wil ik graag hebben. Dus dan doen wij die extra staanders er maar bij. Hij hangt niet door of zo, maar ja, nu kan hij het gewoon niet. Nee. Ik had dat bij iemand, bij René in Poelzig gezien, die had dat anders opgelost. Die had een PVC-mof doorgezaagd en die kon hij om die buis klemmen. Van een rioolbuis, ja maar 110 of zo, of een 125. Ja. En daar had hij weer een hulpstukje aangeleid, allemaal van PVC, daar kon die stok weer in. En hier zal er ook nog één in kunnen. Die staat in de weg. Ja, die staat in de weg inderdaad. Maar als je sneeuw of heel veel regen verwacht, kan dat. Als je zegt van, ja net wat je zegt, vooral daar waar je staat in Friesland. Als je een keer slecht weer krijgt, ja, hups, haal je de verandastand eruit, zet je hem eronder. Ja. Ja, we hebben er dus ook mesh gaaswand bij. En volgens mij, ja, er zitten dubbele ritsen in. En die kan er volgens mij ook in blijven zitten. Die gaat in de buitenste. Die gaat in de buitenste. Daar heb je dus een gaaswand in. En dan kan je dus altijd de tent openlaten. Veranderstang open en je hebt bijna toch geen ongedierte binnen. Gordijnen zitten er ook bij. Ja, dat moeten we allemaal even bekijken. Maar dat doen we op de Kuilaar allemaal wel. Wel een mooi systeem, denk ik. Ja, er zitten al haakjes aan, dus maar je mag het zo ook even proberen met een gordijn. Met een gardien. Of een Duits. Dan zullen wij dat wel even filmen. Nou, filmen wij dat wel even. Ik vind dat met die stokken mooi. Ja. Ik denk dat die radarflap niet dezelfde kleur is, of niet? Ja, nou, denk ik wel. Dat is mooi. En dan hoop ik dat hij tegen een stootje kan. Ja, tentinspectie. Tentinspectie. Kom Rijn, kom Rijn. Ik ga die ook even los doen. Nou, dan maak je het er lekker door, denk ik. Nee, hier zit geen gaas in. Deze wel. Zie je het? Dus dan kan je kiezen. Links of rechts. Ik denk dat het wel kan. En hier hadden we er dus niet 2 voor de prijs van 1. En dus die kan open.
Nou, nu komt de warmte. Hè? Nu komt de warmte. Ja, maar het waait ook door. Dat kan niet anders. Dat klopt. Hol hem eens vast. Maar dat is al. Zak me eens vast hoor. Even iets hoger. Ik denk dat die andersom moet, Hans. Oh nee, maar daar zit een klittenbandje, of niet? Ik denk dat die naar de Ja, binnenkant zo moet. ja. Zo andersom. Maar dat is natuurlijk raar. Wat? Deze moet dan aan de buitenkant en dat doek moet aan de binnenkant. Nee. Ja, maar dat kan niet anders. Want dan kun je dat doek niet naar binnen inklappen. Over die verandastok. Ik vond het ook raar. Nee, dat wel. Maar dat hij dan aan de buitenkant daarin moet. Ja, die kun je er gewoon in laten zitten. Ja, en volgens mij, Hans, kun je hem ook nog zo ver en dan kun je hem opronden en dan kun je hem hier weer aan doen. Als je dat wilt. Ja. Of niet? Ja. Ja. Maar Ja, maar dan kun je deze hele voorpagina kun je er in principe uithalen dan. Als je dat wilt. Het zou wel kunnen, ja. kun je hier ook een deur? Nee, hier kun je geen deur van maken. Nee, door. Dat is eenmalig. Daar of aan de achterkant? Deze? Daar zou je dan een iets voor kunnen maken. Wat je ook bedoel? Ja, maar ik heb hier 2 voor de prijs van 1. Dus hier kun je een deur van maken. Is dat handig? Maar als je die natuurlijk open hebt, gaan de insecten er nog langs in. Je kunt daar een deur van maken, maar ik denk niet dat het helemaal de bedoeling is. En waarom niet? Daar zitten geen lusjes aan waar je mee op kunt rond. En dat heeft hij natuurlijk. Ja, daar zitten we. Maar daar zit, Kijk, en dat heeft hij hier wel, zie je ja, dat? dat even wat, maar dat even hier. Maar dan moet je echt helemaal Zie je daar naartoe. Dan moet je van die kant misschien gebruiken. Deze heeft geen elastiek ding hoor. Van. Ik vind dat wel geinig. Ja, maar er zit gewoon een vlieg op. Zie je? Ja, aan de binnenkant. Ja, de binnenkant. Ja. Hij ziet dat de verkeerde kant. Dan doe ik alleen niet voor ik erin moet. Ik denk hier dat ik het zo bekijken. Nee, hij ziet bij jou. Nee. Dat mag je niet op, maar dan kun je er in en uit. Is er die maar één ding in daar? Ja, denk ik wel. En al daar heb je de deur. Kijk, en dan heb jij hem dicht, zie je daar? Maar dan kun je hem niet even hangen. Nee, dat klopt. Dan moet je er een veranderstang in hangen. En ondanks dat de zon erop schijnt, is die niet heet binnen. Nee, is het ook. Nee. Nee, dat klopt. Omdat de mooi erin was. Nou scheelt natuurlijk ook wat het hier van onder de caravan aankomt bij. Maar Wat waait je overal? What a weed, what a weed. Nou, daar ben je nog steeds blij mee? Ja. Ja, mooi hè? Ik Ja, ook. alleen dan, dat vind ik nog niet. Ja, maar ja, je kunt niet en, dat kan niet. ik zeg al, er maakt niks uit waar je koopt. Of het nou een caravan is, of een tent, of een auto, of een huis. Er zit altijd wel iets waar je denkt van ja, dat had anders Nou, moeten. Ja. inderdaad. Maar ik vind hem voor 98%. Ja, nee, dat is een mooie tent. Absoluut. Het is alleen even ja, hopen dat hij die straffe winden aan kan. En daarvoor hebben we hem elk aangeschaft. Dat we niet met angst hebben even naar die stokken hoeven te kijken. Daarom heb je diep in de bodem getast. Daarom hebben we diep in de buidel getast. Ja, maar hij is niet gesponsord. We hebben hem gewoon zelf gekocht. En hij is niet goedkoop. Nee, dat klopt. Dat prikt nu wat. Teruggeprikt. Ja, zo. Nou, dit was de opzetvideo van de tent. We hebben inmiddels alweer een ander tenue aan voor de oplettende kijker. Dat, ja, inderdaad. Want Helene zegt, heb je wel een afsluiter afgenomen? Nee. Ik zeg, nee, dat denk ik niet. natuurlijk niet. Dus dat vergeten wij Alle altijd. enthousiasme, want toen die stond, ben ik best wel blij. Ja, daarom dus. Dus, Geen afsluiter afgenomen dus. Nou, maar bij deze, de tent staat inmiddels. Jullie hebben kunnen zien hoe we dat hebben gedaan. Veel papier zat ertussen. Erg veel papier.
De compressor heeft zijn werk gedaan en hij staat er mooi op. Dus nou ja, we hopen dat jullie dat leuk vonden om te zien. Dus we hebben een instructievideo van een tent met stokken. En nu dus ook eentje met Van een airtent. van een airtent. Maar dat is hoe wij het doen. Het was zonder boekje deze keer, maar we zijn er wel uitgekomen. Ik vind dat hij hartstikke mooi staat. Vind ik ook. Dus, En ik denk als je echt mooi alle haringen, alle haringen erin doet en ook mooi afspant door, dat hij nog mooier komt te staan. dat denk ik ook. Dus, nou, vond je dit nou een leuke video? Geef het een duimpje. Hypen, als dat nog kan. Ja, dat kan. Gewoon even doen. Vergeet niet te abonneren. Druk even op die abonneerknop van Caravan Kamperen. En alle informatie zet je alleen maar even een linkje hier onderin van de tent, denk ik. En anders op onze website caravankamperen.nl staan al onze spulletjes wel in wat wij gebruiken. Dus we krijgen veel vragen. Waar heb je dit van? Waar heb je daarvan? Ik zou zeggen, kijk op caravankamperen.nl. En Helene is daar vrij actueel mee. Dat al onze spulletjes daar gewoon op staan die wij gebruiken. Dat is zelfs mijn spullen. Volgens mij ook nog meer. Spullen van Maarten. Voor mij zit er een kopje in de spullen van Maarten. Dat zit erbij in. Dus nou, ik zou zeggen tot ziens. Tot de volgende video. Tot de volgende Caravan Kamperen. Dag. Daar staat er nog eentje. Doei doei. Doeg.